Hoe groter de vorm in je print, hoe belangrijker het is. Alleen, hoe groot maak je nu deze vorm? Dit is een vraag die je aan jezelf stelt wanneer je start met ontwerpen. Wat wil je vertellen met je print? Blijf kijken om te leren hoe je dit principe kan toepassen bij jouw ontwerpen. Met het ontwerpen van een dessin wil je juist rust en regelmaat. Terwijl met een print je een gevoel, een boodschap kan meegeven. En ja, dan kan je zeker spelen met de grootte van een vorm. Ik ben Carmen van Studio Carmen de Veer en ontwerp prints en decoratieve motieven. Met mijn ontwerpen op producten en met mijn prints, die vanuit een natuurlijke inspiratie ontstaan, wil ik jou een slowdown en enjoy moment geven. De grootte van een vorm in een print heeft invloed hoe de kijker dit ervaart. Hoe groot maak je deze vorm? Dit is afhankelijk wat jij met deze print wil gaan zeggen. Door te spelen met de grootte van de vorm en hoe je het plaatst op het platte vlak, laat jij zien wat je belangrijk vindt. Zelf neem ik een vel papier en knip daar een vorm uit waarbinnen mijn ontwerp past. Deze vorm knip ik in verschillende groottes. Dit keer kies ik voor cirkels. Daar past mijn ontwerp in. Ik ga spelen op papier. Ik ga schuiven. Wat voelt goed? Wat is belangrijk? Zet ik de grote vorm juist in het midden om meer evenwicht te krijgen? Of zet ik hem juist uit het midden? Dan krijg je vorm meer dynamiek en maak je je vorm interessanter. In deze video laat ik je zien hoe ik te werk ga en wat de basis van de print is geworden. Wat je kan doen wanneer je zelf aan de slag gaat, is om te bepalen in welke vorm jouw onderwerp past. Is dit een cirkel, een driehoek of een balk? En knip dan deze vorm in verschillende maten uit en ga ermee spelen door te schuiven op papier. De plaatsing, die is nu duidelijk. Je ziet het. Mijn keuze is om de vorm net uit het midden te plaatsen. Daar heb ik nu mijn wedebladeren getekend. De aalbesbladeren, die wil ik juist kleiner in beeld en dienen als ondersteuning.
Bedankt voor het kijken en ga experimenteren met je vormen voor in je print. Abonneer je op dit kanaal voor meer printmaking tips, het zeefdrukken met natuurlijke inkten en voor tutorials.